Als het onder meeste drachtste slaat, is het tenij net alleen nog druk op sneun, maar ook op snijn. Uit een enquête doet blijken dat 80% van de inwoners van Smellingelaan een keepsnij wil. Herman Hofman van de ondernemersvereniging HNI in de Wiesmaai. Wij vernemen dat men graag op snijn ik wat helje wil. Ja, een zaterdag is een sportdag. Door de weekend werk je een protte. En dan is snijn een mooie dag om samen, ik met het gezin, ergens, het is tegenwoordig een beleving. Het winkelen is beleven. Vroeger werd het alleen nog maar winkelen en nu is het een beleving. En dat jat er op snijn ik bij. De enquête is invol troch haast 1900 mensen. Al liek het de meerderheid de winkels iepen te wollen op snijn, de menings blijven verdeeld. Ik ben een hele sterke mensen hier in Drachten en die ben ik denk dat de grootste partij erop zijn. Het is nog een beetje voor de gekken dat je naar Leeuwarden of naar Green, dat weet ik al wat, vrijheid, blijheid. En de religieuzen, dat is maar 10% meer geworden, daar, tik ik. Je moet een keer rust aan. Mensen met je sa, hastig, maar een beetje rust hebben. Dicht dus. Juist, ja. 6 dagen in de week hier. Dat kan best. Nou, Drachten is tweede, derde stad van Friesland. Regiofunctie. En dan bepaalt een minderheid dat we geen koopzondag kunnen hebben. Ja, dat vind ik gewoon niet kunnen. Op het stuit rieden de politieke partijen het op de verkiezings van 21 maart. Gevoelig thema is de keepsnij dat de nijerie aanstoe beslissen zal. Voor de ondernemers een wichtig besluit. Dat Drachten groeien wil en dat nog hebben we gelukkig net zo volle leeg staan en we hebben een prachtige dorp. Dus daar leidt het hem net aan. Maar ik ben ervan overtuigd dat er bedrijven net komen omdat we geen koopsnij hebben. En dan praat ik wel over grote ondernemingen.